Welkom weer terug, lieve kijkers. Vandaag gaan we weer verder met onze rode lange strakke rok. Ik ga het afwerken met een lokmachine. Heeft u geen lokmachine thuis, wat u dan kan doen, is het afwerken met een zigzagsteek. Ik ga mijn rok afwerken met een lokmachine. En wat ik doe, dit is mijn voeringsstof. Ik ga alle onderdelen apart aflokken. Dat wil zeggen, mijn zijnaden ga ik los van elkaar aflokken. En dan gaan we dan. Minste stof aan deze kant. Want pas op, deze lokmachines hebben een mesje. En als je niet oppast, dan ben je een stukje van je stof kwijt. Let hierop. En daadwerkelijk, als je vaak oefent, dan kan je in 2 uurtjes tijd een rok getekend hebben. En je kan een basisrok, of gewoon een rechte rok, afgemaakt hebben. Ik heb nu mijn voering gedaan. Ik neem gelijk mijn bovenstof mee. Afspraak was weer alles stikken na die laat je los. Ik hou hem hier. Dus je gaat niet zo aflokken. Want gevaar is dat dit hier naartoe komt. En dan ben je een stukje van je rok kwijt. En dan mag je overnieuw beginnen. Dus niet zo, maar zo. En dan weer. En je voetje neemt je stof gewoon mee. En ik hoorde iets. Ik hoop dat het goed gaat. Ja. Het was denk ik een borduurrandje wat ik tegenkwam. En weer hier. En deze kan je wat strak trekken. En dan is die ook vastgehecht. Nog één. Gewoon omdat het leuk is. En hoe vaker je oefent, hoe beter je erin wordt. En hoe leuker je het vindt om iets voor jezelf te gaan naaien. En echt, jij bent de enige die zo'n kledingstuk in de kast heeft hangen. En dan heb ik hier ook nog. Je kan de zijnaden zo aflokken of met een zigzagsteek. Probeer echt gewoon netjes af te werken. Leer het je aan. Je hebt er zelf heel veel plezier aan. Geen lokmachine, dan met de zigzagsteek. En oefenen op stof. Gebruik goedkoop stof. En daar gaan we weer. Helemaal op het randje van je mesje. Let op weer aan de onderkant van je rok. En weer ietsjes verder gaan. Deze strak trekken, want dan is die gelijk vastgehecht. De naden zijn nu afgewerkt. Wat we nu gaan doen aan onze rok is een rits plaatsen. Ga even een rits uitzoeken. Mijn voorkeur gaat voor een blinde rits. En een blinde rits wil zeggen, je ziet geen stiksel aan de buitenkant van je stof. Dit is een blinde rits. Dit komt tegen je stof aan. Ik heb mijn rits. En rits ga ik aan mijn bovenstof plaatsen. Ik ga eerst een stuk van mijn achternaad van bovenstof ga ik stikken. Even zetten van mijn naaimachine. Even een ander voetje erop zetten. Dat is een persvoetje. Die zit erop. Mijn draad naar achter. Dit is onderkant van je rok. Daar begin ik mee. Ik ga een stuk stikken. En dat kun je ook doen. En achteruit en weer vooruit het vastzetten van je draad. En kijk. Heel vervelend. Mijn draad is op. Dus wat ik nu ga doen is mijn naald naar boven. Mijn voetje doe ik naar boven.
Dus je moet ook echt opletten voor je onderdraad. Ik plaats een paar steken hier. Met mijn voetje naar beneden en let goed op. En even schuiven met je stof. Naald erin en dan wil je eerst je draad vasthechten. Een paar steken vooruit en weer achteruit. En dan ga je. En dan gaan we door tot ongeveer, ik pak even mijn ritsje erbij. Ongeveer hier ga ik stikken. Ja, tot hier ongeveer. En ik zet hier even wel mijn draad vast. En ik haal nu mijn stof weg. En dat doe je naald omhoog. Hij is nu al omhoog. Voetje naar boven. En even je draad een beetje losmaken. Gewoon met je handwiel. Even hier draadje los. En hier draadje los. Ik heb hem omgekeerd. En wat je nou doet, je wilt je ritsje hier geplaatst hebben. En mijn rits, die moet straks zo. Zo komt die eruit te zien. Ik doe mijn rits open. En ik ga hem zo zetten. Deze kant van een rits ga ik spelden. Hier. Hier. En hier moet ik straks zijn. Wat je doet, eerst deze stikken en hier heb je een speciale ritsvoetje ervoor. Gewoon deze plaatsen. Een wat bredere, dit heeft 2 kanten. Kijk gewoon mee. En weer mijn ritsvoetje wil ik weer hier vastgezet hebben. Je kan ook je rits hier bij de naad even open strijken. Ik doe het weer niet. En je plaatst je ritsvoetjes zo. En hier is die te dichtbij. Dus ik ga hem nog een klein beetje zo plaatsen. En hier moet je komen. Ik kan nog ook even spelen met mijn naaldpositie. En je naaldpositie is hier ook al eerder uitgelegd. En als ik hierop draai, dan verschuift mijn naald meer aan de linkerkant. En weer vastzetten. Ik laat mijn speld even zo. En weer vastzetten. Ik ga nu speld weghalen en probeer zo dicht mogelijk hier, heb je al een stiksel, daar te blijven. Even met je vingers je rits openleggen. Dat zijn die tandjes van je rits. Ook weer oefenen. Moet hier zijn. Dus let op het einde van je rits. Ik ga deze zo doen nu. En ik wil hem hier ongeveer hebben. En hier. Deze stuk is altijd wat prikkelen. En hier kan ik niet verder, want ik kom dan problemen met het ritsje zelf. En ik ga hem hier vastzetten. En één deel heb je zo vastgestikt. Deze maak ik los. En zo ziet je rits er dan uit. Als het goed is, is die nu zo gestikt. En je ziet hier geen naad. Nu willen we de andere kant natuurlijk ook gestikt hebben. En het makkelijkste is, dat is weer mijn methode. Zo is het nu gestikt. Hier tegen deze naad aan.
En de verkeerde kant van je rits is zo. En als je hem dan draait, dan heb je hem hier. Dan is je naad die kant op, die wijst die kant op. En je rits komt zo uit te zien. Bovenkant van je stof. En je wilt deze stuk wil je ook gestikt hebben zonder dat hier een plooitje komt. Ik hou hem hier even vast. Mijn stof keer ik om. En ik speld hier af. Hier moet hij komen. Hier moet hij straks zijn. Deze zet ik hier ook vast. En hier ook. Let hier op de andere kant van je stof. Want het kan ook zijn als je hier aan het vastspelden bent, dat deze kant ook ineens vastgespeld is. Ik zet hem hier nu vast. En zoals ik eerder zei, minste stof wil ik die kant hebben. En als hulplijntje ga ik eerst deze stikken, want dan heb ik mijn rits vastgezet. In het midden van je rits. En stof hier strak houden, anders komt die straks onder het rits terecht. En dan heb je je rits vastgezet. En hier haal ik hem ook weg. En kijken of ik goed zit. Kijk, dit is nu een hulplijntje. Want als je hem nu zo omdraait, dan is je rits zit nog niet goed. Wat ik nu doe is mijn rits open zetten, zo. En dan helemaal hier, hier. En hier zit hij nog niet vast, dus ik doe dat grijpertje hier, plaats ik zo. En dan kan ik deze helemaal open ritsen. En we willen nu deze gewoon netjes gestikt hebben, net als deze. Wat je doet, hier kom je ook weer heel moeilijk bij. Ook geen andere methode ervoor. Maar wat je dan kan doen, is hem even hier plaatsen. Zo dicht mogelijk naast die tandjes ga je stikken. Neem die tandjes niet mee, anders kan je rits niet open. En weer hier. En je kan hem weer even vastzetten en je gaat deze zo stikken. Nu hebben we andere kant ritsen vastgestikt. En hier even vastpakken. Dit is nu goed. Hier is die nog los, aan de onderkant. Hier is die los nog. Hij is hier nog niet gestikt. Hier ook niet. Dus wat ik nu ga doen, kijken welke kant het beste uitkomt. Als ik dit zo ga stikken, zie ik dat het ritsvoetje niet goed op zijn plek zit. Je kan met je ritsvoetje, ga je deze weghalen. En hier heb je nog eentje. Aan deze kant. Hendeltje naar beneden. En zo heb je je ritsvoetje bevestigd. En ik heb hem hier nu vastgezet. Mijn draad, mijn naald erin. En ik ga hier op diezelfde lijn ga ik even stikken. En weer terug om mijn draad vast te zetten. En ik moet hier naartoe. Naar deze punt moet ik toe. Maar daar kom je natuurlijk nu niet zo makkelijk bij. Daar een klein beetje ernaast is goed. En ik hoop dat ik hem aan de andere kant ook heb. Ik stik nog een klein beetje door. En dan zet ik mijn naald vast. En hij is vast. Ik ga even mijn draad weghalen. Mijn draadschaartje. Dankjewel.
En als je de stof omdraait, zit hier geen plooi. En dat is het plaatsen van je rits. Heel makkelijk, weer hetzelfde, blijf oefenen. Ik draai weer mijn rok om, zodat de goede kant op elkaar is. Verkeerde kant heb ik nu voor me. Ik wil nu mijn voering hier ook aan bevestigd hebben, voordat ik tailleband eraan ga bevestigen. Wat we nu kunnen doen is vanaf onder tot ongeveer waar je rits is, dat kan je nu gaan stikken. Ik ga hier een speldje vastzetten als hulpmiddel. En dan ga ik achternaad nu stikken. Ik ga hem weer vastzetten. En hier moest ik zijn. Die weg. Nu hebben we deze naad ook gestikt. En ik keer hem weer om. En dit is mijn verkeerde kant van bovenstof. En dit hier is ook de binnenkant van je voering. Het mooiste is als deze dus aansluit op deze. Lijkt een beetje rommelig. Wat ik eerst doe, is al mijn koepnaden op elkaar zetten. Dus van mijn voering en van mijn bovenstof. En ik kies er altijd voor om mijn koepnaden van voorkant de richting naar de zijnaden toe te plaatsen. En dan heb ik hier zo. En dan weer vastspelden. Deze ook. Ik heb nu alle koepnaden op elkaar vastgespeld. Middenvoor heb ik ook even zo vastgespeld. Ook de achterkoepnaden, die speld je zo vast. De kant naar midden achter toe. En ik wil deze netjes afgewerkt hebben. Deze moet dan zo komen. Hier. Ik zet deze even los. En deze ook, want dan kan ik er makkelijker bij. En wat ik nu doe, is deze hou ik hier even vast. En ik speld hem even weer op elkaar. Hier. Deze ook hetzelfde. Ik wil hem straks hier hebben. Deze moet zo komen. Je voering moet niet te dichtbij hier komen. Hij komt vast te zitten. Even die weer weghalen. Even wat ruimte creëren. En deze hou ik even hier zo vast. En ik zet hier ook een speld. En nu draai ik hem weer om. Deze twee naden, die wil ik hier gestikt hebben. Dus van je voering en van je goede stof. En dit was mijn hulplijntje. Dus ik ga op deze lijn weer 1 keer stikken. Ik kan tot denk ik hier stikken. Weer, hier kan ik niet makkelijk bij. Ik ga even mijn ritsvoetje erop zetten. Deze kant. Als je heel goed oefent met het verwisselen van je ritsvoetje, kan je het ook met 1 hand doen. Mijn naald erin, vastzetten en mijn hulplijntje
gebruik ik. En hier. En ook weer. En deze zet ik even vast. Ik haal mijn stof los. En hier heb ik mijn mesje van mijn naaimachine. Zo, als je hem nu hebt, is één deel van je rits netjes afgewerkt. Ik ga hem nu zo. Is deze nu gestikt. Hij is netjes afgewerkt. En dat wil ik ook aan deze kant hebben. Dus ik ga hem weer toch omdraaien om de andere kant ook te stikken. Kijken of ik deze op elkaar. Hier hadden we geen hulplijntje gemaakt, want dat hadden we in één keer gestikt. Maar je weet ongeveer, hier heb je je rits. En die wil je weggewerkt hebben. Weer mijn naaimachine. Ritsvoetje zit eraan vast. En we gaan. En als ik goed voel, dan is hier het einde van je ritsnaad. En probeer dan ongeveer een halve centimeter vanaf die eerste stiklijn te stikken. Deze is ietsjes meer, maar het kwam zo beter uit, dus dat laat je ook zo. Ik heb hier nog een speld, dus let daarop. Die haal ik nu weg. En vastgehecht. En voering keer ik om. En dan kan ik laten zien dat het gewoon netjes is afgewerkt. Alle naden openstrijken. En deze kan hem nog even met de hand hier vastzetten. Hier. Deze stukje. Kan nog even met de hand vastgezet worden. Dan alleen aan je rits en je voering. Dan is het helemaal netjes afgewerkt. Dus dit is de afwerking van je rits. En ik keer weer mijn stof om, zodat we bovenkant zichtbaar hebben. En dan zie je een hele vorm in je rok komen. En je rits, als je nu dit zo vast rits, heb je hem zo. Dit is het. Wat we dan nu kunnen doen, rok op de paspop zetten om te kijken of de maten gewoon goed zijn, of rok aansluitend is. En als je nu zo gaat passen, of het nou op mijn paspop is of bij iemand anders, dit is gevaarlijk. Wat je dan doet voor het passen, doe je speld even anders vastspelden en zo. Want dat is makkelijker en veiliger. Het is makkelijker zo om te stikken. Even de paspop erbij halen. Mijn allerliefste paspop. En we gaan hem passen. Oeps. Oh nee, dit is wat breder. Een rok is strak. Dus daar kom ik er niet in. Ik ga hem zo zetten. Deze weer terug. Yes. En deze blijft altijd spannend hoor. Als je een kledingstuk hebt genaaid en het is voor iemand anders. En gelukkig krijg ik nu geen tegenreactie van mijn paspop. En ik draai hem even om. We moeten nu alleen de tailleband erop zetten en onderkant afwerken. We gaan weer verder met het maken van onze band, onze tailleband voor
onze rok. En hier heb ik tailleband. En ik heb een stuk vliseline gepakt. En vliseline is het verstevigen van een kledingstuk. Wat je doet is gewoon een stuk vliseline uitknippen. Ik ga hem gelijk knippen. En dat is het gehele tailleband. En het tailleband knip je gelijk ook met het naadtoegift. En vliseline plak je op de verkeerde kant van je stof. Ik ga mijn spelden weghalen. Die zet ik weg. Ik heb mijn vliseline uitgeknipt. Vliseline wat één kant beplakt kan worden, heeft een glanzende kant. En die glanzende kant, die komt op je stof, dus de verkeerde kant van je stof. Die leg je erop. Druk er gewoon goed op. Je plakt nu je vliseline op je stof. En vliseline zorgt ervoor dat je stof verstevigd wordt. En alle stukken meenemen. Ik had net een paar stukken overgeslagen. Waarom? Ik wilde het uiteinde ook alvast geplakt hebben. En nu. Denk niet dat je na 1 seconde al je vliseline erop hebt geplakt. Want het ziet er dan wel zo uit. Maar als je ermee gaat werken, dan zie je dat je vliseline los gaat raken van je stof. Dus gewoon goed erop plakken. En die is goed. Maar hij zit er gewoon goed op. En dan gaan we verder met onze tailleband. Ik wil mijn tailleband nu aan mijn rok bevestigd hebben. Wat je dan doet is verkeerde kant van je rok, dus tegen de voering aan, en de goede kant van je stof. Wat je doet is één randje, dit doe je hier, ongeveer 1 centimeter van je rits vandaan. Draai hem weer even om. Want ik ga straks hier stikken. Dus dan heb ik ook hier zicht op. Ik speld mijn spelden dan ook deze kant. Straks haal ik die spelden weer weg. En zo speld je hem rondom je taille. We hadden aan de kanten van onze tailleband hadden we extra stof ook genomen, geknipt. En die komt nu zo hier uit. Wederom, ik ga niet rijgen. Dit is de buitenkant van je stof. Ik haal hier alle spelden weg. Hier ook even 1 extra speld erbij. Waarom ik u nu zo speld is, ik kan straks even voorzichtig met mijn naaimachine eroverheen. Doe het voorzichtig. We gaan nu zo stikken. En het stiklijn is even mijn patroontje erbij pakken. En dit moet dan je stiklijn zijn, hier ongeveer. Was 1,5 centimeter. Ben je niet zeker van jezelf, dan kan je altijd nog even een lijntje trekken met je stofkrijt. En dan weet je precies waar je moet zijn. Ik doe het niet, ik ga gelijk stikken. Weer stof onderaan het voetje. Voetje naar beneden en dan je naald erin. En ik ga die weer weghalen en ik ga hem stikken. Een paar steken vooruit en een paar steken achteruit. En hier voorzichtig over mijn naald heen. En je kan ook zo controleren of je op die 1,5 centimeter zet.
kijk uit dat je stof hier glad is, dat er geen andere delen van je rok onderaan het voetje is. En zo ga je verder. We zijn nu bijna bij het einde gekomen. Ik ga mijn stof weghalen, voetje naar boven, mijn draad, mijn naald naar boven en mijn stofdraad en deze. Nu ga ik al mijn spelden weer weghalen en deze ook. De spelden hebben echt hele scherpe punten. En kijk, dit is de binnenkant van je rok. En als ik nu even controleren of deze ook op elkaar aansluit. En hij sluit ook goed aan, mijn rits. Deze doe ik weer open ritsen. Bij de borduursel is het altijd een klein beetje stroefjes. En hoe kunnen we deze weer verder afwerken? Ik plaats nu weer mijn stof op de naaimachine en ik ga hierop weer stikken. Want dat verstevigt ook weer je band en het helpt gewoon goed mee bij het afwerken. Dit is dus de goede kant van je stof. Dit is je naad, die wordt straks weggewerkt. En hier doe ik een extra stiklijntje erop. Ik doe dat ongeveer een half centimeter van deze naad. Weer weet je niet zeker, ben je niet zeker van jezelf, gebruik dan een centimeter. Speld het even of werk dan met je stofkrijt. Maar ik denk dat het wel lukt hoor. Als ik het kan, dan kunnen jullie het ook. Weer, voetje was al naar beneden, mijn naald naar beneden. En dan weer een paar steken vooruit en een paar steken achteruit. En zo ga je verder. Kijk, voel ook steeds of je naad hier naartoe is. Dus niet naar je rok toe, maar naar de rechterkant. En deze ga je ook zo verder. En dit doe je weer rondom je band. En gewoon strak, glad. En hier ook. En deze ook. Gewoon lekker glad. En hier gaan we weer verder. Hier heb ik nu een extra stukje stof over. En dat is goed. Ik ga hem zo doordoen. En ik hecht hem af. Deze. Dit is weer één deel. En wat we nu willen is deze kant van je naad willen we hier hebben. En die moet ook weer naar binnen afgewerkt hebben. Deze stukjes wil je ook netjes afgewerkt hebben. Dat zijn de uiteindes van je tailleband. Wat je doet is, dit is je tailleband. Ik had gekozen voor 3 centimeter. Ik doe even als een hulpje hier een speld plaatsen. En ik draai zo mijn tailleband, dus de goede kanten op elkaar. Hij is hier 3 centimeter. En ik hou hem zo vast. Ik haal hier nu mijn speld weg. Misschien heeft u ook weer een makkelijke methode voor uzelf. Dit is mijn methode. Ik kom er steeds goed mee uit. Dus hier ook. Weer hetzelfde. Ik wil mijn band 3 centimeter hier. 3 centimeter. Doe even speld erop.
En dan ga ik deze hier houden, mijn speld. Hier heb ik hem nu weg. Kom je straks niet in de problemen. En ik speld hem even hier vast voor stevigheid. Maar ik wil straks hier een extra sluiting hebben. En als ik deze zo laat, als ik dus hier ga stikken en hier ook, heb ik hier geen extra stof meer om een sluiting te plaatsen. Dus deze stuk gaan we gebruiken voor een knoop of een haakje. En dan neem ik niet het hele stuk. Wat mooi is, 3 centimeter weer. Ik had dit als extra genomen, gewoon voor veiligheid. Dat je straks niet tekort zou komen. Dus 3 centimeter extra nemen we hierbij. Nu plaats ik mijn speld hierop. Dus we gaan niet hier stikken, maar we gaan hier stikken. En dan ga ik dus niet hier stikken, maar hier. Extra stof voor een extra stukje sluiting. Mijn speld weghalen en deze stik ik weer. En hier ook. En mijn draad weer weg. Deze haal ik nu ook weg. Speldje. En als je dit nu zo draait, dan is één kant van je band al netjes afgewerkt. Als ik dit zo laat, het is al een dikke stof en ik doe hem zo hier, dan is deze stuk heel erg dik. Je voelt het ook. Misschien niet zo zichtbaar, maar je voelt het ook. En straks bij het plaatsen van je extra sluiting, dan kom je wel in de problemen. Wat ik doe, ik ga het extra stukje stof die ik hier heb, ga ik wegknippen. Ik ga hem niet gelijk zo alle delen op elkaar en in één keer zo knippen. Wat gebeurt er dan? Als alle naden op elkaar komen, dan wordt je stof ook aan één stuk gewoon te dik. Dus probeer je delen apart van elkaar te knippen. Dus ik heb hier één stukje geknipt en deze ook. Waarom? Naden komen niet op elkaar, dus het is hier dan niet zo dik. Ik kan er ook voor kiezen om hier nu een extra voor het hoek dit weg te knippen. Ik doe het niet. Waarom? Omdat ik bang ben dat ik dan straks in mijn stofknip of waar het gestikt is. Ik heb een pincetje en ik draai die hoek gewoon netjes om. En hij ziet er zo uit. Dit is minder dik dan wat het net was. Hier is die ook nog dik. Deze kan ik wel even een klein stukje ook weghalen. Weer los van het andere stuk. En deze probeer ik ook een klein beetje zo te knippen, dat de naden niet op elkaar komen. Deze kan nu naar binnen. En dit doe je zo rondom naar binnen. Hier heb je je naad, je stiklijn van je band die je de eerste keer hebt gestikt. En die tweede, deze, dat is echt als een hulpmiddel hier om al je randen bij elkaar te houden. Deze speld ik hier. En dat gaan we weer rondom je taille doen. Ik ga even erbij staan en dan laat ik ook het andere stukje zien.
Weer hier. En hier ook weer. Hier heb je die 3 centimeter. Heb ik gedaan als hulplijntje. Mijn hulplijn. En hier ook even strak maken. En hier. Die was al gevallen. Hier ook 3 centimeter en deze. En ietsjes lager dan je eerste stiklijn van je tailleband. En deze kan je nu ook hier zo erop zetten. Deze doe ik als laatste. En deze kan je nu omdraaien. Maar ja, ik heb geen tweede kans. Deze zijn al afgewerkt van binnenuit. Onze tailleband kunnen we er helemaal op gaan naaien. Controleer even of het wel goed op elkaar aansluit. En dan bedoel ik dat met mijn rits. En hij sluit goed aan en hij kan zo komen. Dit is nu je tailleband. Maar eerst even afmaken met een stiklijntje. Gaan we stikken helemaal netjes afwerken. Even zo. Lukt het de eerste keer niet, probeer het dan nog een keer. Lukt het dan niet, probeer het dan nog een keer. En uiteindelijk gaat het wel lukken. En dan deze stuk is ietsjes dikker, dus help weer je naaimachine een beetje. En hier heb je hem. En ik ga geleidelijk aan mijn speltjes weghalen. Ja. En hierdoor even deze ook doen. Deze ook. Deze ook. Corrigeer je werk af en toe. Kijk, hier vloept hij er een beetje uit. Oh, hij was al los. En hier ook. Hier zat ik net een beetje te knoeien met mijn werk. Naald eruit. We hebben onze band er nu opgezet. En wat we nu kunnen doen is het afwerken van de onderkant van onze rok. En dat is de bovenkant en ook gelijk de voering. Wat ik heel erg makkelijk vind is rondom aflokken, want dan heb je wat meer grip op je naad. Dus dat kunnen we nu gelijk gaan doen. Ik keer hem om. Neem gewoon even een beginstukje en plaats nu even mijn en we hebben alle naden apart van elkaar afgelokt. Dus dan hoef je niet te gaan controleren oh, welke kant moet hij opwijzen. Je zet hem gewoon los, zo en dan hebben we
boven en deze ook weer. En hier bij het einde ga je zo door. Dit is je bovenkant. En nu gelijk mijn voering. Die hadden we ook los van elkaar afgelokt. Dus hier ook. Als je zo'n rond stukje hebt om af te lokken, dan moet je wel even je voetje naar boven halen. En dan kan je er beter bij. Plaats hem hier. Net naast het mesje en je gaat hem aflokken. Ook glad, geen stof aan de onderkant. Haast je niet bij het naaien van je kledingstuk, want dan maak je snelle fouten. Soms heb je wel een deadline te halen. Als je voor anderen aan het naaien bent, dan is het best pittig. Maar hou je hoofd koel. Dan blijft het naaien van een kledingstuk gewoon ook heel leuk. En kijk, hier komen we bijna bij het einde van je afloknaad. Als je dit zo doorgaat, dan is het gevaar dat je deze weer los gaat knippen. En dat wil je niet hebben. Wat je dan doet, je gaat hier door. En dan doe je hem een klein beetje schuins op je voetje. En weer hier, zo is die vastgehecht. Even strak trekken, klein beetje hoor, niet helemaal. Dit is afgewerkt, maar het is nog niet gezoomd. Wat je nu kan doen, dat doen we op de naaimachine weer. Keer hem om. 1 keer. Je kan ervoor kiezen om gelijk hier te gaan stikken. Maar zoals ik zei, het aflokken van je naad geeft je een klein beetje grip. Dit naar binnen en deze zo. Dan is dit straks helemaal netjes afgewerkt. En dan gaan we weer de andere kant op. Ik wil eerst mijn voering gezoomd hebben. Als ik zo ga zomen, dan kom ik straks in de problemen met andere delen van mijn rok. Wat ik doe, ik ga deze zo doen. Dan heb ik hier meer zicht op. En wat je doet, deze hebben we meer grip op. Vlak langs deze aflokstukje. En ik draai hem nog een keertje om. En ongeveer op 1 centimeter weer, wat wil je zelf? Ik doe hem hier ongeveer 1 centimeter. Ik denk dat dit zo is. En ik plaats weer mijn stof onder mijn voetje. Voetje naar beneden. En naald erin. En deze twee moeten ook op elkaar komen. En dan kan je stikken. Een paar steken vooruit, een paar steken achteruit. Hij is nu vast, je draad. En je gaat hierop naaien. En deze hier ook. Die komt dus op elkaar. Even controleren. Deze hier. Ongeveer 1 centimeter. Ik moet straks hier zijn bij deze naad. Die moet natuurlijk ook op elkaar komen. Wat je kan doen is hier. Je mag ook weer spelden hoor. Ik ben weer te snel geweest. Dus spelden.
En ik ga hem zo door stikken. Dit is nu goed. Een klein beetje hier doen. Anders is dit En dan zijn we bijna aan het einde gekomen. Die is op elkaar. Ik ben hier en ik moet hier naartoe stikken. Dus deze op elkaar. En weer vasthechten en alle draadjes weghalen. En zo is die nu vastgestikt. Deze ga ik straks met de hand doen. En onderkant van je rok. Deze naar binnen doen. Hier heb je nu ook meer grip op. En wat je bij deze kan doen. Kijk hoeveel centimeter je wilt zomen. Ik ga het met de naaimachine doen. En met de naaimachine een hele brede zoom nemen is niet mooi. Wat ik ga doen, ik ga hem ook op die 1 centimeter ongeveer houden. Dit is denk ik 1,5 centimeter. Ik pak zo even mijn centimeter of mijn meetlint. Ik zeg altijd centimeter. Gewoon makkelijker. Hier vastzetten. En dan ook bij deze naad ook weer. Als je het zo wilt controleren, kan je ook zeggen, oh kijk, deze is wat minder. Wat je dan doet. En door het aflokken heb je meer grip op je naad. Het is ook netter. Hier ook. Dan heb je alle naden mooi op elkaar. En deze kan je dan ook zo controleren. Ietsjes meer. Ietsjes minder. Hier. En klopt die? Ja, deze en deze doe je weer naar binnen. En dit is omdat ik nu met de naaimachine wil zomen. Wil je het echt met de hand doen? Stuur even een berichtje, dan laat ik dat ook zien. En ik ga mijn stof weer onderaan het voetje doen. En mijn naald erin, speld weg. En dit is mijn... Hier begin ik, hier wil ik straks zijn. Dat is mijn focus. Zo ga je je zoom maken. Hier wil ik ook straks zijn. Dus kijk uit voor je speld. Speld weghalen en hier moet ik zo zijn. Hou hem een beetje strak. Deze ook. Hier moet ik zo zijn. Vastzetten. Een rok is nu in principe is die klaar op een paar puntjes na. En dat is je sluiting. Je kan hem zo doen of je kan hem zo doen. Dit is ook wel mooi. Dat je hier je knoop doet en hier je knoopsgat. Nee, ja, zo. Ik vind hem zo mooi. Ja.
ik wilde voor mijn rok, wil ik toch een knoop eraan vast hebben. En daarvoor moet ik dus een knoopsgat maken. En ik wil mijn knoopsgat hier hebben. En ik heb al een knoop uitgezocht. Zo. Dus hier komt je knoopsgat. Ik doe even nu met een ander speldje. Hier. Ongeveer. Zo. En tot hier moet je knoopsgat komen. Ik heb ook even een ander voetje genomen wat meer zicht heeft op je draad. Ik ga hem weer hier doen. Hier zet ik hem waar. Ja, en dan ga je even met je stof zo en dan probeer je een paar steken eerst met je handwiel te doen. Dat je zeker weet dat je hem goed hebt. Die heb je. En nu weer deze op 2 zetten. Haal altijd wel even je naald omhoog. En dan weer een paar steken kijken met je handwiel of die goed zit. Dus hij moet echt naast die andere lijn komen die je gestikt hebt. En dan ga ik hem nu weer verder. Even goed je focus erop en we zijn er bijna. Nog het laatste stukje heb ik. Ja, en dan doe ik nog 1 keer met mijn nummer 4 die zigzag maken. En dan weer even uitproberen met mijn handwiel. En ja, en deze hou je ook weer even vast. Zo'n automatische knoopsgatenmaker is gewoon zo mooier. Maar ik zeg altijd, als je iets niet hebt, dan ga je zoeken naar oplossingen. Zolang je deze niet open hebt geknipt en je denkt, ik vind hem niet mooi, ik vind hem niet zo, maar het is acceptabel. Wat je dan kan doen, deze kan je nog weghalen. Dus je kan je werk nog even herstellen. Ik laat het zo. Ik ga deze open knippen. Weer hetzelfde. Kijk, dan heb je hem hier. En je knipt deze ook zo open. Ik wil hier nog een klein, gewoon voorzichtig hoor. Hier ook. Die kan nu weg. Die kan ook weg. Deze kan je even mooi netjes bijknippen. Voorzichtig dat je niet je zigzag steken weghaalt. Tijdens het maken van een rok of een kledingstuk komen er heel veel naaitechnieken bij kijken. En dat is hoe werk je je naden af. Er zijn meer mogelijkheden om je naden, je binnennaden af te werken. Daarover ga ik een andere tutorial maken. Nu heb ik ervoor gekozen om met de lokmachine. Voorkeur gaat bij mij naar een lokmachine, maar als je geen lokmachine hebt, kan je hem ook nog zigzaggen. Waar is mijn knoop gebleven? Ik heb hem hier weer. En kijk of je er doorheen komt. En ja, deze is die. Zo, en zo komt hij erop. Wat ik doe, hier zet ik hem zo. En hier komt straks je knoop. Die zet ik even snel vast. En 1 stukje binnenkant. Dan hebben we onze rok afgemaakt. Alleen de naden of die stiklijnen moet je gewoon helemaal netjes open strijken. En ik pak even naald en draad erbij. Dan maken we die stuk af. En dan hebben we onze rok klaar. Even knoop vastzetten. Ik heb naald en draad gepakt. En ik doe hier even een paar steekjes vastzetten.
Bij het afwerken van een kledingstuk kan je heel veel methodes gebruiken. En ik ga hier naartoe en deze ook. Ik ga niet alle 4 doen, alleen 2. Weer doorheen. Van aflokken. Je hebt nog meer methodes en dat is met een BA-band kan je je naden afwerken. En je kan ook bij doorzichtige stoffen kan je met behulp van dubbele naad kan je ook je naden afwerken. Maar dat laat ik zien in een andere tutorial. Ik draai een paar keer om voor stevigheid. En ik haal hem nog een keer doorheen. Zodat er wat ruimte tussen je knoopsgat is. En je stof. En ik heb hem deze kant nu. En hier zet ik hem met een paar steken vast. Hier ook. En hij is vast. Ik ga hier nog een keertje doorheen halen. En dan dus probeer ook je draad niet los te knippen waar je hebt afgehecht. Ik had hier nog 2 speldjes aan de binnenkant. Oh, 1 speldje ben ik al kwijt. En deze wil ik nog even vastzetten aan mijn rits. Ik doe even hier naald. En ik wil, deze haal ik nu weg, want ik weet wat ik moet doen. Waar ik moet zijn. Speld ik het niet, dan denk ik, oh ja, ik ben al klaar. En ik zet hem nu hier vast. Hier doorheen. Dat is je naad. En weer hier bij je rits, je bovenstof. Alleen je rits. Bovenstof neem je niet mee. Dit neem je niet mee. Naartoe, recht. En ik ga hier erin. En hier kom je dan uit. Dan draai je hem om. En nog een klein stukje. En ik wil hem hier hebben. Weer erin. In je voering. Erin. 1 stukje. En dan recht weer naar je rits toe. Recht oversteken. En dan weer terug in je voering. In die naad. En dan weer terug in je rits. En weer hier. In. En ik draai ik keer mijn voering om. En hier heb ik mijn draad en mijn naald. En ik zet hem hier. Ga ik hem terughalen. En ik zet hem hier ergens vast. Dan ben je niet straks je draad. Raakt die niet snel los. Even vasthecht. Deze kant. En hij is nu helemaal klaar. Even knoop vast zetten. Maak nog. En zo ziet je rok eruit. Hij is helemaal klaar. En van binnen is hij helemaal netjes afgewerkt.
Zo is die van binnen. Je voering is helemaal netjes afgewerkt. Dit komt tegen je huid aan. Ik zet hem even op de paspop. Hij is nu wat hoger, mijn paspop. Omdat ik de staande wat smaller heb gemaakt. En zo ziet je rok eruit. Dit is onze rode, lange, strakke rok. Kijk weer de volgende keer mee. Ik weet niet welke project ik nu ga starten. Bent u nieuw op mijn kanaal? Vergeet dan niet om een abonnement te nemen. Het is echt gratis. En vindt u mijn tutorial leerzaam, leuk? Doe dan een duimpje omhoog. En deel het met familie en vrienden. En ik zie u weer de volgende keer. Dag!